अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़द अफ़लहल मुअमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन वल्लज़ीना अनिल लग़वी मुअरिदून वल्लज़ीना हुम लिज़्ज़काति फ़ाइलून वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। Zeer geachte luisteraars, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hedenavond ben ik wederom in uw huiskamer met het programma van de Ahmadiyya Anjuman-e-Ishaat Islam Suriname. Beste broeders en zusters, wij bevinden in de maand Ramadan, de maand vol zegeningen, de maand van Allah subhanahu wa ta'ala, waarin de heilige Koran is geopenbaard. Vandaar dat Allah subhanahu wa ta'ala zegt in de heilige Koran: werkelijk succesvol zijn de gelovigen die nederig zijn in hun gebeden en die mijden wat ijdel is en die handelen in het belang van zuiverheid en die hun seksuele passies onderdrukken. Beste luisteraars, het zijn de 5 versen dat wij Allah subhanahu wa ta'ala vragen om een succesvol leven te hebben. We hebben een aantal dagen gevast in de maand Ramadan. En dat doet ons bijzonder goed. Want Allah subhanahu wa ta'ala, de machtige, de barmhartige, de genadevolle Allah subhanahu wa ta'ala, die zegt ons: werkelijk succesvol zijn de gelovigen. De gelovigen. En dan kunnen we afwegen maken, wie zijn de gelovigen? De gelovigen zijn de waarachtige moslims die in Allah subhanahu wa ta'ala geloven en voor de waarheid strijden. En dan zegt Allah subhanahu wa ta'ala: wie zijn de gelovigen? Dan geeft de heilige Koran een antwoord. Die nederig zijn in hun gebeden en die mijden wat ijdel is en die handelen in het belang van zuiverheid en die hun seksuele passies onderdrukken. Dit is het basis dat wij die nederigheid in onze gebeden dat meenemen. Omdat wij op het moment dat wij in gebed gaan, dan buigen wij voor Allah subhanahu wa ta'ala. En we zijn nederig voor Allah subhanahu wa ta'ala, want wij vragen allemaal naar die maghfirat, die vergeving. Vandaar dat Allah subhanahu wa ta'ala ook ons de richtlijnen geeft om in het gebed te gaan en hoe wij die vergeving kunnen vragen. Omdat tussen die eerste sidda en die tweede sidda lezen wij, als wij in gebed gaan: Rabbi gfir warham, Rabbi gfirli warhamni warazukni wajburni warfani wafani wahdini. Dat zijn die dua's die tussen de 2 sijda's. Als wij nederig zijn voor Allah, het eerste wat wij vragen,
is die vergeving, waaraan wij allemaal volledig onderwerpen aan Allah. En wij blijven vragen naar die vergeving. Rabbi Gfirli, warhamni, wees genadig, wafani, en verhef mij. Verhef mij. En dat wil niet zeggen dat Allah subhanahu wa ta'ala ons dan levend gaat oproepen tot de hemel. Nee, verheffing wil zeggen, verhef mij en wees genadig tegenover mij. Wees barmhartig tegenover mij. U hebt ervoor gezorgd dat ik vandaag het eten, wat die maaltijd wat ik heb genuttigd, dat Allah subhanahu wa ta'ala die medewerking heeft verleend. Uiteraard ga je zeggen, ik heb ervoor verdiend. Zeker hebben wij verdiend. En die meiden wat ijdel is. En die handelen in het belang van zuiverheid. Die handeling wat we verrichten, is voor onze zuiverheid. Wij gaan onszelf zuiveren. En dat is het essentie van het vasten. Dat wij ons lichaam, onze ziel zuiveren voor onszelf. En als wij die handeling plegen, dan zijn wij waarlijk succesvol. En die hun seksuele passies onderdrukken. En dat zijn die duivelse inblazingen die wij soms krijgen. Omdat onze ogen soms wat anders zien. Maar we moeten onze ogen, onze oren, onze handen in bedwang houden. En die wil wat wij hebben, die moeten wij, die wil in bedwang houden. Zeg nee, dat hoort niet bij een normaal mens. En het kan ook anders zijn gelopen, maar als wij die sabr hebben en dat wij met die geduld en het gebed dat onderdrukken, dan lukt het ons aardig. Want naar de moskeeën gaan wil niet zeggen dat wij gaan naar mooie vrouwen te kijken. En dat wij onze ogen ook nederig dienen te houden. Dat wij ons blikken moeten neerslaan. En die blikken, dat wij met een andere intentie naar onze broers, zusters, vrouwen moeten kijken. Want wij gaan in gebed. Als wij naar de moskee gaan, gaan wij niet naar vrouwen kijken. Mooie vrouwen, wie heeft een mooi aan? Nee. Allah subhanahu wa ta'ala ziet naar jouw intentie, naar jouw hart. En als wij oprecht en eerlijk bezig zijn, zijn wij in gebed. En daarom heeft Allah subhanahu wa ta'ala de mens beproevingen gegeven. We worden beproefd van onze hart. Wat is je niet intentie? Die beproeving. En die beproeving moeten wij doorstaan. En dat moeten we proberen in het Urdu zegt men, अपने मन को अपने बस में रखना चाहिए. अपन मन बहुत कुछ चाहता है, मगर जब उसको हम अपने बस में रख ले, om onder controle houden, dan heb je de Satan overwonnen. En daarna moeten we streven. Om de wil die wij hebben, zoveel duivelse inblazingen komen in je hoofd, afweren, zeg nee, ik ben nu bezig met Allah. En dan moeten wij volledig aan de wil van Allah subhanahu wa ta'ala onderwerpen. En dat wij blijven smeken. En als wij iemand hebben waar wij iemand kunnen bijstaan, waarom niet? Waarom kunnen we niet iemand helpen? Het hoeft niet altijd in geld uitgedrukt, met goederen, basisgoederen of zo, als het kan, moeten we blijven uitgeven. En vandaar dat de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ook ons heeft getendeerd in de maand Ramadan moeten we veel meer loslaten en veel meer blijven vergeven, veel meer de zakat doen.
En dat is die gewoonte die wij moeten kweken om iedereen de zwakkeren te gedenken en dat mee te nemen zodat wij hun kunnen helpen. En dat is die gewoonte die wij moeten maken, niet slechts in de maand Ramadan, maar je hebt zoveel mensen die ook niet breed hebben. En als ik een bordje eten heb en mijn buurman eet, hij heeft geen eten, onze tafel is vol en mijn buurman die heeft geen eten thuis, waarom niet een deel van het eten aan mijn buurman geven, zodat wij ook rustig kunnen slapen en voldoening hebben. Zeg, dan heb ik een deel afgestaan aan mijn naasten. En het is niet zomaar dat je naasten lief hebt. Wie dan ook. En let wel, mijn waarde broers en zusters. Als wij het zakat geven, als wij iemand willen blij maken, dan moeten we niet kijken of hij een moslim is, of een hindoe, of een christen. We moeten kijken naar de zwakkeren. Uiteraard begint het bij jou, bij je familie, en dan gaan we naar naasten, buren. Wie dan ook mag zijn, moeten wij onze zakat blijven geven. Dan hebben we werkelijk aan onze verplichting gedaan. Dan hebben we Allah subhanahu wa ta'ala gevolgd. Want iedereen is een mens. En ieder mens moeten wij als een menswaardig leven leiden. En dat is het basis van het leven. Mijn waarde broers en zusters, mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons rijkelijk zegenen. En dat wij van deze vastende maand volledig kunnen profiteren. Dat Allah subhanahu wa ta'ala ook onze gebeden mag verhoren. En onze vasten, de resterende vasten die wij nog hebben, dat te volbrengen. En mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons allen genadig zijn. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Ten slotte zullen we alle roepen, alle lof komt Allah subhanahu wa ta'ala toe, de Heer der werelden. Wassalam, Allah hafiz.